hoofdstuk is afgesloten. Het is tijd in een nieuw tijdperk. Entropia is naar de kloten. Sterkheid en het zuiden is van ons. We zijn het tijdperk voor ons, we blijven strijden. We zullen blijven vechten tot onze leven het einde. Ja, strijders van het duister en we blijven nu open met sport in onze huid. Zullen we nog meer alleen komen met een droogje op de vlucht. Komt de rest van het zuiden met angst in ons naam. Zult de rest laten duiken, ja geen angst, alleen haat. En vol nu met kracht. Fuck iedereen met je naaf aan de macht. Hij heeft zijn kroon, als je hem ziet, dan ga je lopen. Dood in zijn ogen en dood kan hij beloven. Ja, hij vecht voor zijn man en hij krijgt kracht nu ter strijd. Zijn mal is zijn naam en bloed dat je krijgt. En hij krijgt raad van de beste. En hij is ook een meester. Met raad nu voor Dennis kan hij de leiding geven. We vechten en gaan nu zo blijven. Met Empire erbij zullen ze ons niet meer krijgen. We hopen op een einde en de duister die wint. Je naam uit de kracht en de duister die verblindt. Timon Cosmo, de hertogen van een deel zijn getransformeerd in duister en duister is wil. Ze zijn niet te stoppen en willen nu ook wraak. Ja, ze zijn nu klaar en alles gaat raak. Strijd voor onszelf, jij nu ook strijd voor de mannen. Ja, de motto van Jamal is dat geen man nu gaat vallen. En de strijd tussen Java, tussen Noord en Zuid. Doden gaan vallen en lichamen die opduiken. Het zijn plunderaars en alles gaat nu leeg. TNT geplaatst, alles gaat kapot in een veeg. Ignavia en Fisteria zijn dus van geslagen. Romas en Newcali zijn alles weg aan het wagen. Yeah, what up iedereen van NL Game Reviews, UDS Creators. Tenminste, als jullie dit allemaal te horen krijgen. Dit is niet de officiële nieuwe strijdlied van Mikey Daddy Loco. Ik ben Intention, aka Adriaan. Wil je de officiële strijdlied horen? Daar is hij mee bezig. Het is een beetje moeilijk voor hem, maar blijf hem checken. Dus dan zeg ik peace out en check die shit.